van Rens bij me staan. Van Pure. Jos, leg even uit wat Pure is. Pure is keihelle luistermuziek, zacht als dons en helder als zwart ijs. Kijk, daar is u van nagedacht, hè? Absoluut, de ganse nacht wakker geweest. Marketingspecialist liep het wel. Hey, daar was een kerstvrouw bij zich met een tamboerijn. Ja. Dat is dus de missing link in de act is hier. Als ze dan net is, geen in de deur. Ja. Want wij moet ik even zelf vragen. Kerstvrouw is het hier? Ja, ik ben dus Miss Link. Wie Miss ze dat Link? zegt? Nee, ja, Agnes Stijnen. Agnes, leuk dat ze erbij is. Dankjewel, Ruud. Wat geeft het met kerst? Wat vol programma, familie, eten, drank vooral en zo? Nou, vooral genieten, familie en bij elkaar zijn. Dat vind ik het belangrijkste. En dat gebeurt zo? Dat gebeurt zo onder andere, ja. Onder andere. Even terug naar Jos. Alles over het leedje even, Jos. Want kerstliedjes maken, het is misschien een vak apart. Of juist net? Ik heb geen idee. Ik heb nog nooit eerder een kerstliedje gemaakt. Maar ik zag ook oproep. En ik dacht van, oké, dat is het moment om een kerstliedje te maken. Dus, en veel het zich met? Ja, het vloept er eigenlijk zo goed. Want ik begon met die kalkoen. En met name het feit dat ze van die alternatieve producten hebben. En ik heb nog geen veggie kalkoen gezien, dus dat is er nou. Een veggie kalkoen? En een leedje? Ja, dat zit er helemaal in, ja. Nou, als het zo makkelijk is, kunt dus volgend jaar die een kerstdubbelaar uit. Kunnen we dat nu al opschrijven, Jos? Dat kan ze opschrijven. En ik heb zelfs dat gewoon met z'n tweeën doen. Kijk aan. Ja. Lekker. Ja, nou, dat wordt iets heel moois. Hey, we moeten het net te lang maken, want verstond boete en een gitaarzuiver hoort met dit weer, dat is een beetje lastig, geloof ik. Hè? Ja, dat is een beetje klimaatonderhevig, joh. Ja. Gans erg live is dit liedje nummer 10. Pure Jos, dan vieren wij kerst. Met de kerstvrouw. Geef me een veggie kalkoen en een alcoholvrij glas wien. Sokkervrije chocola en chocolavrije suiker. En de ganse nieuwe kunstboom, ja, met ballen van plastic. En een lame kerstengel, nou dan zet hij maar op de piek. Want dan vieren we kerstmis. Lekker boeken op het meer, met een lekker glaasje beer. Ja, dan vieren we kerstmis. Met cadeautjes onder een boom, daar komen wij op staan. Oh, komen wij op staan. Oh, kijk die poospiep in hun hoofd. Ja, wat zien ze toch weer vroeg. En in de shop een kerstkindje in een recycle pamper. Kom, we geven hem liefde en warmte in zijn leven. Met een transverte kerstmis, zonder gluten en glucose. Ja, dan vieren we kerstmis. Lekker moeken op het weer, met een lekker glaasje boekig beer. Dan vieren we kerstmis. Met cadeautjes onder de boom. Ja, dan komen wij op staan. Komen wij op staan. Komen wij op staan. Kriebel de kerstman, jongens in de kunstbaard. Gesukkerde kersen op de taart. Gewoon alle iPhones en smartphones. Hup in de open haard. En gang knoemelen met een. Vertel verhalen over vroeger jaren. Niks digitaal abnormaal, maar gewoon horizontaal de liefdestaal. Want dan vieren we kerstmis. Lekker moeken op het weer, met een glaasje boekig beer. Ja, dan vieren we kerstmis. Met cadeautjes onder de boom. Daar komen wij op staan. Kaas op de staan. Op staan. Lachen, gieren, brullen, dolle pret. Met een knap sigaar en een pret sigaret. Geef ome wollen zakjes met stippen en ome beer een paar chique hippen. De kerstman heeft een geheim nummer vanwege zijn privacy. Ja, we gaan hem stiekem bellen en zetten alle nonsens op zee. Want dan vieren we kerstmis. Lekker moeken op het weer, met een lekker glaasje bokkig beer. Dan vieren we kerstmis. Met cadeautjes onder de boom, dan komen wij op staan. Komen wij op staan, ja, dan komen wij op staan. Dat is de eerste kerstvrouw. Staan? Stoom, zeker. Nou, staan. Ga eens op de kerstborrel. Smakelijk eten en een fijne kerst allemaal. Ja.
Pio Jos en kerstvrouw Agnes Stijnen. Dank jullie wel, dank jullie wel. Zometeen hand voor het Limbo-project, Oede Duurschap.